Goeiedag iedereen en welkom te Axel, te Zeeuws-Vlaanderen. Natuurlijk wel een stukje verder dan Hulst. Ik ga nu terug vertrekken met de fiets. Hier nog even een leuke street view maken. Dus hier het commerciële gedeelte dan meer bepaald met de winkels Albert Heijn en verder ook de Aldi. En dan heb je ook van die lokale shops. Hier ook nog even in beeld. Het is al een tijdje dat ik niet meer langs de Axel ben geweest. Feitelijk zie je ook wel links en rechts wat veranderingen. Ik heb hier toch nog iets interessants gevonden. Ja, niet te vergelijken met de stunt van België, maar toch wel bijzonder voordelig. Dat zal ik tonen afzonderlijk in een short video. Ja, ook even langs de molen. Maar bon, het is wel een feit, bepaalde boodschappensstunts zijn wel leuk. Het is een keer iets anders. Niet de routine van alle dagen, nee, zoals in België. Ook wel leuk als men een keer iets voordelig tegenkomt. Dat je toch zegt van dat kan ik gebruiken. Zo, de locatie van de molen. Ja, voor mensen die houden van stadswandelingen of in combinatie met de fiets. Natuurlijk altijd wel even interessant. Oh ja, dan het centrum, hier heb je nog wat traditionele winkels, zoals Zeeman Kruidvat.
natuurlijk toch nog wel enkele handelszaken, een kledingwinkel ook. Maar ja, het volk dat men vroeger kende van de winkelstraten is er niet meer. Dat is overal een beetje zo. Allee, vooral ook in Terneuzen. Hulst is een grenszone vlakbij ja, de Belgische grens, die minder dan 5 kilometer. Is natuurlijk wel voordelig ten opzichte van die locaties hier, die toch wel een heel stuk verder zijn. Hè. Je ziet ook de verdwijning van die blokkerwinkels. Is ook wel opvallend op de locaties. Er is ook nooit geen andere handelszaak in de plaats gekomen, hè, zoals hier. Natuurlijk, dat geeft een minder mooi beeld in de winkelstraat. Hier ben ik terug aan het blok van de winkels. Er is natuurlijk ook een markt, normaal op zaterdag. Hier ook wel interessant. Zie je vaak ook de marktkramen die in Hulst zijn natuurlijk wel uitgebreid. Hè. Ja, hier werken ze ook nog met buurbussen en dan ook ja, die haltetaxi. Meer bepaald nu de flextaxi. Van hub tot hub, maar het blijft wel bijzonder lastig. Je hebt hier wel een lijn 20 naar Hulst. Maar voor de rest, voor de Belgische grens, nog altijd dezelfde problematiek. Je hebt geen bussen. Je hebt er wel één bus naar Zelzaten van het busstation van Terneuzen. Maar voor de rest blijft een probleem toch wel overal. Hè. Ik zeg, die grensbussen die er niet zijn. Even de lijn 20. Dus Hulst en dan hier Axel, Terneuzen en Goes.
Hulst en Vogelwaarde naar links.